willen u blij maken met alles wat wij doen. En we willen u, de Almachtige God, steeds beter leren kennen. Ik bid dat u ons wijsheid en inzicht geeft, zodat wij duidelijk zullen weten hoe wij moeten leven en wat u van ons wil. U bent indrukwekkend en heilig. En in Psalm 111 lezen we: wie wijs wil worden, moet ontzag voor de Heer hebben. Dat is het begin van alle wijsheid. De Heer moet voor eeuwig geprezen worden. Help ons om onze plaats te kennen. Mogen we een besef krijgen van uw grootheid. En mogen we onze beperktheid en zwakheid erkennen en nederig worden. Alleen dan komen we in een juiste positie tegenover u te staan. Want u bent God en wij zijn kwetsbare mensen. In Psalm 99 lezen we: geef aan onze Heer God de eer waar Hij recht op heeft. Buig je aan zijn voeten neer. Hij is heilig. Wanneer we u zien zoals u bent, dan pas beseffen we hoe klein en egocentrisch wij zijn. Onze gedachten en verlangens zijn vaak dubieus en komen uit een onbetrouwbaar hart. Mogen we ons laten leiden door uw hart en doordrongen raken van het feit dat u onvergelijkbaar groot en goed bent. Vader, wil u ons daarbij helpen?